een plak in de top 100 van beste groente-restaurants van de wereld voor opleidingsrestaurant Wanné in Ljouwert. Het restaurant is onderdeel van NHL Stenden. De waardering komt als een grote verrassing voor het team in de keuken. Al jaren winnen ze bij Wanné dwaande om meer groenten te verwerken in de gerechten. Nou, wij proberen sowieso begin bij het seizoen, we zien het waar, wat het waar, wat is de temperatuurboeten. En contact met de boeren ook wel. En op die manier bepalen we uiteindelijk van met welke groenten wij werken willen in die 6 gongenmenu. Nou, als we dat dan bedacht hebben, ja, dan begint het hele creatieve proces. Dat van, ja, wat willen we ermee? En is een stukje vlees of vis ook nodig bij als garnituur? Het grootste pad dat je bij boord krijgt is dus groente. En dat zwaar in het begin al van wat sceptisch bij de gasten. Vroeger kookten we eigenlijk naar die 80% dierenvlees en als garnituur de groenten. En als we dat omdraaien, dan gaan we naar die groenten kijken met bereidingswijze. Net zoals je eigenlijk vlees gaat bereiden. Waardoor die groenten in de hoofdrol komen te staan. En eigenlijk die stukjes vlees en vis als garnituur gaan dienen. Plaktrein jontig is mooi, maar het kan beter. En dan benammen in het stimuleren van het broeken van groenten. Ik denk dat het belangrijkste is dat wij gelukkig nu met deze plaats in de top 100 al kunnen laten zien dat we wat hebben kunnen bereiken met de studenten van de hotelschool. Uiteindelijk voor de toekomst is het natuurlijk om nog verder erkenning te krijgen. Ook in de provincie Friesland, waar het eigenlijk best belangrijk gaat worden dat groente, duurzaamheid een hoofdrol gaat krijgen in de provincie zelf ook. Dat is hem.